verbruikt 143 liter per uur. Ja. Laat die gasten daar wel even naar kijken. Ja, en misschien dat ze tegen een noodstop aangelopen zijn of zo. Ja, dat kan. We zitten op de kruising. Ja, ook voor de pleziervaart, hè. Als je op de marifoon bent. Hoppa. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Take a breath and then. Nou, ik ben weer aan boord. Bij Martin. Aan de overkant zie je Dort. En dan gaan we even binnen kijken. De motor schijnt al te draaien. En we gaan vandaag proefvaren. Ja, Martin, goedemorgen. Een hele goede... Nou, het is, morgen. Het is al middag. Het is alweer middag, joh. 12:15. 12:15. Hoor eens. Hé, er gebeurt wat. Het motortje is op, hè. De motor, Alarmpje uit. de motor draait al warm, zag ik. Ja, hij is helemaal warm. Ja, Dus, jij ook. nooit. Hebben we een beetje een lekker weekend gehad? Heel rustig. Ja. Ja, behalve dan die geweldige waterbus hier. Als ze voorbij komen, dan lig je te rammelen en te klotsen en te bonken. Dat is niet normaal. Maar je bent niet meer weg geweest? Nou ja, alleen hebben we het zootje omgedraaid, hè. Dus Oh, je hebt een buurman. ik heb een buurman, die had ik aan de buitenkant en die heb ik nu aan de binnenkant. Oké. Die heeft geen kopschroef, dus die kon niet draaien. Heb weer een alarmpje. Hop, die hebben we die ook weer gehad. Daar word je gek van, hè, al die alarmen. Ja, die even. Maar je hebt niks gedaan, alleen gedraaid. Alleen, vanmorgen was gaan draaien met de hoofdmotor. We gaan in ieder geval proefvaren straks. Als het allemaal goed is wel, ja. Dan gaan we een rondje draaien. Even flink op zijn sodemieter geven. Ja. Hetzelfde dat ik al bij jou doe. Ja, zo onder andere. En wat ik vroeger ook bij jou gedaan heb. Met de nieuwe Gibraltar hebben we ook proef gevaren. Ja. Die hebben we ook toen op zijn kloten gegeven. Ja, dan zijn we toen Delfzijl naar buiten gegaan. Naar buiten gegaan, ja. Dat was wel een leuk ritje. Ja, zeker. Alleen de noodstop, dat ging fout. Ja, dat ging niet helemaal goed toen. Nee, dat klopt. Die motor viel stil. Ja. Dus. Maar goed, alles is in orde daar. Ja, nou ja, hier dadelijk ook. Als het goed is. En dan, als die proefvaart gedaan is, Dan ga je vertrekken. dan gaan we in principe vertrekken. Ik weet nog niet wat ik ga doen. Dus Nee. we zien het allemaal vanzelf wel. Ja. En wat op? Ja. Dan hebben we wel even tijd voor koffie. Uiteraard koffie. Hij loopt echt Erik en koffie. Dat is, maar. ja, één op een emmer loopt hij ongeveer. Nee, en hoe is het trouwens met de generator voorop? Ja, die generator is ook de nieuwe gekomen, of gereviseerd. Ja, we hebben het gezien. En die draait nu momenteel, dus ook alles is dik in orde. Dus ga ik dadelijk ook even kijken. Even alleen met het expansietankje is iets aan de hand, maar dat wordt ook opgelost. Oké. Dan hebben we alles gehad. Nou, Jelle van AG Betimmering hebben een prachtig aluminium plaatje gemaakt. Martin die belde mij gisteren, hij zei Jelle die is aan boord. En die heeft van AG Betimmeringen, die hebben een mooie RVS plaat gemaakt. Ja, want iedereen die komt er wandelt lekker met zijn schoenen naar binnen. Ja? Oh, En sorry. Ja, inclusief Erik Cardas, maar dat maakt niet uit. Nee, maar dat was jij zei tegen mij, die vloerbedekking moet eruit. Nee, die gaat er in de toekomst uit. Ja. Nou, in de toekomst. Ja. Oh. Want ik wil anders gewoon allemaal leuk en aardig, maar... Op de Gibraltar hebben we precies hetzelfde, hè? Je apen een beetje na, jij, hè? Nee, niks na apen. Het is gewoon netjes. Gewoon, Nee, maar dat is... nee. Dus heeft hij netjes gedaan. Dus binnen een uurtje had hij hem erin liggen helemaal. Ja, dat ziet er mooi maat uit. gezaagd. Ja. Ja, dat doen ze op de zaak, denk ik. Nee hoor, hier allemaal ter plaatse. Gewoon, ja, zo gebeurt. Oké. Nou ja, wil je een plaat, bel AG Betimmeringen. Ja. Huh?
Geen probleem. Nou, en onze vriend Fred die komt ook even langs straks. Ja, onze Fred Fred de Kwebbel. Ja, Fred de Kwebbel. Dus ja, die kunnen we altijd nog met duct tape afplakken, hè. Dus. Dat is niet normaal hoeveel die man praat. Nee, die is vroeger ingeënt met een grammofoonnaald, dat kan niet anders. Die blijven lullen. Nee hoor, Fred. Helemaal goed. Nou, ik ga dadelijk even een rondje lopen. Laat eens. Nou, we zijn weer compleet. We hebben een kwebbeltje is er ook. Kwebbeltje. En Rob is er ook. Dus we gaan even een proefvaartje maken. Ja. We gaan langs Dort, dan gaan we naar de Kil en dan kijken hoe ver we komen en dan gaan we weer terug. Ja. Helemaal leuk. Joe. Nou, we hadden nog een storing hier aan boord. Kijken of het opgelost is. De Victron die ging uit. Wij starten. Dus we gaan het zien. Nou, we gaan er vandoor. We gaan los en dan gaan we vertrekken. Mooi. De schroef staat erop. En de mannen zijn aan het losgooien. Het schip is los. Dan gaan we die kant op. Achterschip een beetje af. Dan zitten we daar op de krib. Dan komt daar nog een politieboot aan. En er moet nog één touwtje los. Ja, die is ook los. We zijn helemaal los. Dan gaan we stuurboot rond. En dan gaan we richting Dort. Onze thuishaven. Val me nu pas op. We hebben een porrenman. Een porrenman. Ja, leuk joh. En dan zegt Martin, we gaan rond in de Noord. En we gaan richting Brugge. Ja, dat is wel handig. Normaal sta ik achter het roer en achter het stuur. Dus ik heb nu de gelegenheid om eens even een stukje te gaan filmen. Hij schommelt lekker door de golven van de politieboot. En we hebben mooi weer, het zonnetje schijnt. En ik krijg ook de vraag van met de zwemvest. Hè? Op de binnenvaart is het zo. En op de tankvaart, als de kettingjes dicht zitten, hoef je aan dek geen zwemvesten te dragen. Alleen met vastmaken. Dus alle kettingen moeten wel gesloten zijn. We gaan naar Dort. Des te mooier het wordt. We komen hier de Noord uit. Dan gaan we stuurboord uit. Dan gaan we naar de Brugge. Nou, we gaan gang maken. En nou ik voorop ben, kan ik toch even bij die generator kijken. Want als het goed is, staat hij ook erin en geïnstalleerd. Even kijken. Nou, hier draaien we de Noord uit.
Hè? Nou Fred, we komen langs de thuishaven. Ja. Hier Bakboord gaan wij altijd naar binnen. Ja. Hè? We kunnen met deze boot wel even naar binnen gaan, maar... Ja, dat lukt hem niet hoor. Nee. Maar hier is onze thuishaven, Nieuwe Haven Dordt. En we gaan de brug onderdoor. Nou ja, dat was onze thuishaven. Hierachter hebben we de bruggen. En dan gaan we straks Dordtse Kil in. Hier de verkeerspost. Nou, het is toch altijd weer even leuk om even een stukje te varen. We gaan dus even kijken hoe het bij de motor is, want daar draaien we nou juist voor. Want het is natuurlijk een proefvaart voor de motoren. Kijken of de motoren alles doen wat ze moeten doen. Het voordeel met dit schip is dat ze er 2 hebben. Dus als er 1 uitvalt, dan ja, heb je er nog 1. Dan kan je altijd manoeuvreren. Je ziet het, hè? Martin zit in de donkere hut. Wij doen eigenlijk altijd de screens naar beneden, want dan heb je geen zonnebril nodig. En dan kan je beter op je schermen kijken. Maar ik ga eens even kijken of beneden alles naar behoren draait. Dan komen we hier langs Unimills. Daar heb je Nobel. En we draaien zo de Dordtse Kil in. Motoren lopen prima, ik zie geen problemen. Hopen dat de monteurs ook niks zien. Flinke schroefwaterontwikkeling. Je bakboord krijg je krabbegul. Daar laten wij altijd met de Gibraltar. Ga je hier naar binnen, dan krijg je de Wilhelminahaven. Maar wij draaien nu de Dordtse Kil in. Martin, hoe gaat het? Ja, nou, ja, prima. Ja? Maar ja, ik ben alleen maar de pipo die hiermee vaart. Ja. En de controle is beneden momenteel. Ja, ik was zo net wezen kijken, alles was goed. Alles stond nog op zijn plek. Ja. Ja, hij stuitte niet van links naar rechts en De terug. schroef was toch nog steeds te draaien. Oh, oké. Ja, nou ja, ik kan het zien hè, bij de camera, hè, schroefwater. Ja. Dus we gaan hier wat voorbij. We lopen lekker wat trouwen. Ja, we gaan niet zo hard, nou, 14,5. 14 kilometer. Maar we varen tegen stroom. Ja. Nou, Zeker. hopen dat alles in orde is, geen storingen? Nog niet. Oké. 1653 toeren. Belasting 80%. En hij gebruikt 143 liter per uur.
Ja, maar nu draai ik bijna maximaal, hè. Dat draai ik nooit, hè. Oh, je draait nu maximaal? Ja, nog niet helemaal, maar Ja. normaal draai ik 14,5. Ja. Ongeveer 100 litertjes per motor per oké. uur. 140 liter per motor, dus dat is 280 liter per uur, hè? Nu, ja. Als je het even zegt, hè? Ja, de bar krijg je nog niet weggedronken. Ja, aan de bar krijg je dat Ja, niet bij voor elkaar. Bouwbart gaat dat niet Nee, lukken, dat nee. gaat niet lukken. Nou, net even met de monteurs gesproken, alles ziet er goed uit. Nog een kleine elektrische storing, maar verder lopen de motoren goed en we hopen dat het zo blijft. Ik hoor de motoren al langzamer draaien. Dus het zou best kunnen dat we hier al gaan keren. Misschien hebben ze al genoeg om over na te denken. Of genoeg proefgevaren dat alles in orde is. Er waren wel nog wel wat koelwaterprobleempjes. Maar goed, Martin draait natuurlijk nooit vol aan. We gaan het zien. Hier komen we nog een oude collega tegen. De Atlantic Pioneer. Ja, die is ook van Burando. Het is trouwens een hele mooie lucht om te filmen. We zitten hier onder de hoogspanningskabels. Als je dan op het radarscherm kijkt, dan heb je een valse echo's. Ik denk dat Martin even die afvaart afwacht die eraan komt. En dat we dan gaan draaien. Ik ben benieuwd. Ik hoor de kopschroef al brullen. Even kijken. We kunnen hier net rond. Ja, ik zie het achterschip al draaien. En hier de Michelangelo. En we gaan rond. Nou, we zijn weer rond. En nou terug naar Dort. Hoe mooier het wordt. Hier gaan een alarm. Ik heb geen idee waar dat voor is. Dan zullen we eens even vragen achterop. Even naar achteren lopen. Even doorgeven dat er een alarmpje voorop gaat. Oranje lampje. Ja, het is een aardig stukje lopen. Het is elke keer 125 meter. Dus ik ben een aardig tijdje onderweg. En onze jongens ook, hè. Of de jongens. Die lopen per dag zeker wel een kilometer of 10 aan dek. Even laden, even lossen, even naar de sluis, even dit. Die jongens die zijn altijd in goede loopconditie. Nou, laten we even kijken. Even uitgooien. Ja, ik hoor het tankalarm. Nou is hij uit. Oké. Daar komt u weer. Maar zit iets even niet goed. Nee, of een noodstop of zo. Of, Ja, een noodstopje blijft hangen. ja, nou ja, oké. Lampje, maar geen sirene. Ja, ook een sirene voorop. Ja. Laat die gasten later wel even naar kijken. Ja, en misschien dat ze tegen een noodstop aangelopen zijn of zo. Ja, dat kan. Hè? Of Ja, een walstekker of zo, of een dummy die niet helemaal lekker is. nee, maar kijk maar wat je doet. Hè? Ja, ik heb het in ieder geval gemeld.
gaan het zien. Ja, op de terugweg. Schip loopt best hard. Hier zijn we bij de pijlschaal. Meldpunt voor de binnenvaart. Als je de kil uitkomt, dan zeg je sector Heehansdam, de Huppelup. We komen de kil uit en we gaan richting de bruggen. We zitten op de kruising. Ja. Ook voor de pleziervaart, hè. Als je op de marifoon bent, doe altijd kort praten, hè. Zeg je scheepsnaam, waar je zit en waar je naartoe gaat. En niet over, uit en ja, maar nee, gewoon kort. Heel simpel. Want wij uit de binnenvaart worden daar soms wel eens moe van. En dan neemt niemand meer serieus. Ja. Nou, we komen hier de kil weer uit. We hebben nu voor stroom, we krijgen zo weer een stukje tegenstroom. En dan zijn we weer bij de bruggen. Hier staan een bord, hè, Dodge Kill en Krabberul. Take me home, take me on a ride. I got a good feeling about the colors lighting up your eyes. Take me home, take me to the sky. I got a good feeling. Tell me the only thing you are is mine now. Na, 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 na. I got a good feeling. Na, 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 na. I got a good feeling. Good feeling. You wanna know is how to hold on to it every moment. Dive into it like my love is an ocean. It's overflowing. I swear it's golden. So good that I'm rolling. Baby, you make me crazy. I'm seeing roses. Baby, just maybe you save me. Oh, take me home, take me on a ride. I got a good feeling about the colors lighting up your eyes. Take me home, take. Nou, hier bij onze thuishaven. Kun je misschien nu wel beter zien. Hier varen wij naar binnen en dan bakboord uit. En daar ligt de End Your Life. En daar ga ik dadelijk ook weer naartoe, na deze proefvaart. Dan weer even thuis kijken. En hier komen we de Oude Maas uit. Dan gaan we straks bakboord uit. Dan gaan we de Noord in. Hier wederom de oude watertoren van Zwijndrecht. En het mooie Dort aan de andere kant. Nou, de boegschroef wordt al gestart. Die laten we altijd even warm lopen. En dan meestal 10 minuutjes van tevoren, ook voor de sluis. Ja, je hoort hem al draaien. Ook om af te remmen. Vaak zetten we dan de boegschroef in zijn achteruit. Zodat we achter beter kunnen sturen. Ja, hier heb je je bord, hè. Oude Maas Noord. En dan zal Martin stuurboord hebben afgesproken met die vaart die eraan komt. Hier op het puntje staat ook de radarpost. En daarachter zie je nog de toren van Dort. Nou, Martin heeft zijn blauwe bord uit, staat te knipperen. En dan zijn we er weer. Nou, we zijn er weer. Hier is de kraan. En dan gaan we langs de Leonardo. Nou,
we zijn nu weer een rondje gaan draaien. De mannen die staan allemaal klaar om touwtjes vast te maken. Nou, we zijn bijna weer opzij. Nog even even een touwtje vastmaken en dan hebben we een leuk ritje gehad. De mannen die staan klaar om te gooien. Hoppa, altijd één keer. Oh ja. Nou, nog een touwtje erop. Nou, ook vast. Nou, jullie gaan er weer vandoor? Ja, dan gaan we en we Oké. gaan morgen naar Belgique. Oh ja, je gaat morgen Antwerpen. Antwerpen. Nou, oké. Veel plezier daar. Ja, dan. Laters. Doei. Doei. Wij zien jou zondag wat ik van Anita al begrepen. Ja, is goed. Oké. Doei. Erik. Doei, doei. Nou, we zijn er klaar mee. Alles is uit en rust. Martin die gaat ook even rusten, want die moet... Ja, want alles is, we zijn ready voor take-off. Ja, Ik wacht nog even op een matroos die onderweg is. ja. En dan gaan we weer doen waar we voorheen mee bezig waren. Even vertrekken. Daar gaan we vertrekken. Waar je naartoe? Weet je dat al? Ja, we gaan naar Rotterdam, laaien bij de Chain en voor een reisje naar Amsterdam. Mooi ritje. Ja, Ja. dus... Helemaal leuk. Nou, we zijn een paar dagen bezig geweest. Ja. Een paar en, weken zelfs. Een paar weken. Dus, Ja. ja, wij zijn wel eens meer samen bezig, maar daar hebben we het de volgende keer wel een keer over. Nou ja, Niet nu. We zitten altijd aan de koffietafel thuis. Ja, juist, dat bedoel ik. Het is, Ja. we hebben in ons leven samen, we hebben al honderden liters koffie weg. Hey Martin, ik ga naar huis. Ja, Jij kan weer goede varen. reis terug naar huis. En Motortje, dan, motortje doet het goed. ja, duimpje, Duimpje, abonneren. abonneren. En bedankt voor het liken. En, Nou ja, nou, doei. oké. Huis. Doei.